Wel, wij zijn naar Limburg getrokken voor een gezellig weekendje onder ons twee. In Maasmechelen, Ter Hills Hotel. Daar werden we hartelijk ontvangen met een glaasje bubbels. En wel een heel indrukwekkend hotel eigenlijk als je aankomt wandelen. Een heel mooie poort om binnen te wandelen. Een toffe kamer, heel veel ramen, mooi licht. Ik vond het er heel luxueus uitzien. En ik heb er echt van genoten. We zijn in een kamer binnengekomen. We hebben eerst rondgekeken en Sanne is in het bed neergevallen. Het zag er zo comfortabel uit. We hadden een kaartje gekregen bij aankomst. Eigenlijk ligt alles vlak bij elkaar. Maasmechelen Village nog het dichtste. Dus daar zijn we begonnen. We hadden de VIP-experience genomen. We kwamen aan in Maasmechelen Village en Josephine stond ons daar al op te wachten. Ze heeft ons begeleid naar de VIP-lounge. Eigenlijk een soort van appartementje. Heel gezellig, heel mooi ingericht, leuke bloemen. Met zicht op de boutiques. Waar we dan eigenlijk ook lekker een glaasje champagne hebben gekregen. Josephine heeft ons aan het einde een QR-code overhandigd. Waarmee we dan in de boutiques 10% korting kregen bij het afrekenen. En dat heeft hem dan iets minder gekost dit weekend. Er waren ook herenboutiques, dus ik heb ook mijn ding daar kunnen vinden. Maasmechelen Village is eigenlijk een heel prachtig dorpje, waar je heel veel aan mooie boutiques hebt. Waar ook verschillende kunstwerkjes zijn als je binnen wandelt, zoals de grote manneke Pis, de love letters als je er voorbij wandelt, de mooie bloemen die daar nu hangen. Een heel zomers en warm gevoel eigenlijk wel als je binnen Maasmechelen Village wandelt, waardoor het ook heel romantisch en gezellig is. We zijn na het shoppen lekker gaan eten bij Petit Belge. Dat was super lekker. Zij had tonijn en ik had biefstuk met frietjes. Heel lekker het slaatje en zo. Dat was super lekker. Het was echt een ervaring. Zeker de frietjes daar, super lekker. Ja, na het eten hebben we de avond eigenlijk afgesloten op het buitenterras in het Ter Hills Hotel. En daarna zijn we rustig gaan slapen. Heerlijk geslapen, lekker bed. 'S Morgens toen we wakker werden kregen wij een heel uitgebreid ontbijt. Met vers fruit, spek en ei, croissants, broodjes, yoghurt en ons glaasje kava. En na dat heerlijke uitgebreide ontbijt hebben we elektrische fietsen van het hotel gehuurd. Zijn we het Nationaal Park gaan verkennen. Het is echt wel een hele mooie omgeving om te fietsen, heel veel groen. We hebben een compromis gesloten dat zij mocht shoppen en ik naar het Ter Hills Kabelpark mocht komen, waar een aquapark is en waar ik me volledig kon uitleven. Ik vond dat eigenlijk best wel spannend in het begin, maar we hebben toch redelijk wat gelachen. Hè? Het aquapark ligt in een prachtig stukje natuur, heel veel water. De activiteiten voor mij misschien iets te spannend, vooral het wakeboarden. Maar dat hindernissenparcours, dat wilde ik hem nog wel gunnen. Nadat hij mij een aantal keer in het water heeft geduwd, hebben we afgesloten met een lekker drankje, nachos en een mooie zonsondergang. Dus voor het ultieme vakantiegevoel in Limburg zit je hier op de juiste plek.